Ik kijk recht door je ziel als door deze briljant, helder als water. Wat zit je dwars? Hoe jij met mooie woorden een gewoon burgermeisje weet te verleiden. Burgermeisje? Wie heeft jou aangepraat dat jij meer moet zijn dan dat? Als ik bij jou ben, dan verliest mijn verstand zich in jouw blik en ben ik verloren. Waarom zou jij dan één twijfel hebben? Als ik in de toekomst kijk, dan zie ik de roem die jou lokt. De plannen die je vader heeft met jou en niet met mij. Ferdinand, er zweeft een dolk boven jou en mij. Ze willen ons van elkaar scheiden. Ons scheiden? Wie kan de band tussen onze harten breken? In de ogen van mijn Louise lees ik, deze vrouw hoort bij deze man. De storm van ons noodlot zal mijn vuur aanwakkeren. Dreigend gevaar zal mijn Louise nog aantrekkelijker maken. Ik zal over jou waken en werp mij tussen jou en het noodlot. Ik zal de kleinste druppel opvangen uit de beker van het geluk om je die op de schaal van mijn liefde aan te bieden. Oh, ik had die dromen van me afgezet en ik had er vrede mee. Maar nu, vanaf nu is de rust in mijn leven voorgoed voorbij. Wilde verlangens zullen door mijn hart razen. Oh, ga. Je hebt het vuur in mij ontstoken en dat zal nimmer doven. Relatie. Mijn zoon? Nee, Wurm, dat geloof ik nooit. Als meneer de president het wil, kan ik het bewijs leveren. Dat hij zo'n burgermeisje het hof maakt, haar vlijt op van mij part overstelpt met mooie woordjes, dat is normaal. En dan nog wel de dochter van de muzikant, zeg je. De dochter van Miller, de muziekmeester. Mooi. Dat spreekt vanzelf. Het mooiste meisje dat er rondloopt.